eigenaren, huurders, bestuurders van staten en stinsen en buitenhuizen, u die ermee aan expert, stichtingen die ermee van doen hebben. Het eer van de historische buitenplaatsen, dus ook van de Friese Status, wordt Joert Eepenen. Laten wij eerst eens even zien wat we nog meer in de kader te hebben. Mark Hoenderboom zit op de popacademie en hij kiest voor bijen als zijn publiek. En dan net op zijn kadries, nee, serieus echte popleertjes voor een jong publiek. Gesine van der Zwaag vertaalde Gabrielle Song uit de film As It Is in Heaven in het Friesk. Nou is het tijd voor een eigen lood en een eigen cd. En omtikken van de Friese Status en Steensen dus. 2012 is uitroepend uit het eer van de historische boetenplaats, maar waarom eens? Waarom dit hier? Omdat je de aandacht er eens een keer op focussen moet. Wij hebben aandacht van sjerken, van moen, van boerderijen. En wij zeggen, ja jongens, maar er is meer en dat is een kwetsbaar groepje. Binnen het volle monument van de staat en Stinsen, zeker net in Friesland. En wat er is, moet je koesteren. En wat doe je anno 2012 als je de publiciteit ziet je? Dan breng je een glossy uit. Ja, voor geopend. Heel bedankt. Ja, het is dus het eer van de historische buitenplaats. In alle staten, Jitte Glossy. En daar staat ik een artikel in van Jonkvrouwen, hoe jit ze ik wer. Mieke van Panhuis van Kippenburg. Burkjaar van der Skaaf die zocht de jonkvrouwen op in Gasterloon. En hij ging ik even zien bij Dekema Staten in Jeltsum. Om te zien wat nou correct die problematiek is van de Friese Status. Aan de Luts in Gasterloon luidt de boetenplaats Kippenburg. Het bestaat uit een staten met maar liefst 30 hectare gruiden en bosk dat in 1830 online was door jonkheer Onko van Zwinderen. Rom 180 jaar later is het nog altijd in de familie. Jonkvrouwe Mieke van Panhuis had het nou in bezit. Kippenburg is een goed voorbeeld van de hoeveelheid energie en zorg dat een loonhuis vreegt, om van het geld nog maar te zwijgen. Het loon werd daarom verpachten. En het huis is te hier voor recreanten, om de kosten zo goed mogelijk te dekken. Als ik naar het huis kijk, dan denk ik, dit is een mooi bezit. Maar de andere kant van de medaille is natuurlijk dat het ook wel een last is op een bepaalde manier. En om die reden wou mijn moeder het toen ter tijd ook van de hand doen. En ze was het eigenlijk al bijna aan het verkopen, maar toen had ik zoiets, ja, als het weg is, ben je het echt kwijt voor de familie. En ja, ik wil eigenlijk iets bedenken om het toch in stand te kunnen houden en te kunnen overnemen. En toen heb ik het kunnen overnemen van mijn moeder. Maar constateer ik het dan goed dat het wat gemengde gevoelens oproept, dit huis? Ja, dat klopt. Ik denk dat de positieve gevoelens wel de overhand hebben. Ik vind het gewoon wel heel leuk om het te doen, te exploiteren, maar het is ook zeker wel een zorg. We hebben 2 jaar geleden groot onderhoud gedaan aan het pand. Toen hebben we het dak vernieuwd en oude pannen erop aangebracht. En het bord boven de deur is toen opnieuw aangebracht en opnieuw beschilderd. En het houtwerk hebben we ook allemaal hersteld. Het enige wat nu nog moet is de muren. Dus de muren moeten opnieuw gewit worden en de rand onderlangs weer zwart. En dan hopen we voor een periode van het onderhoudswerk, van het grote onderhoud af te zijn. Er blijft nog genoeg over binnen, wat ook weer eens opnieuw moet. Zijn dat soort projecten, kijkt u daar tegenop of vindt u het eigenlijk wel leuk? Nou, daar zien we toch wel tegenop. En zeker dingen zoals zo'n dak, daar heb ik heel wat jaren tegen aangehangen. Vooral omdat het financieel een hoge kostenpost is. En dat was moeilijk toch bij elkaar te brengen. Omdat de verhuur van het huis is voor de gewone rekeningen kostendekkend. Maar dit soort extra kosten, dat ja, is wel zwaar.
Dus ik weet niet, als ik echt geld genoeg zou hebben, weet je natuurlijk niet wat je zou doen. Want je privacy is ook belangrijk. Maar ja, zoals het nu is, vind ik het toch ook heel leuk om het met anderen te kunnen delen. En anderen ervan te laten genieten. Want zo'n huis heb je eigenlijk ook niet voor jezelf alleen. We gaan naar Jelsum. Jacomine en Wim Hogedam binnen net van adel, maar wen je vol mooi op een boeteplaats. De Staten zelf is nou een museum, want de laatste van Wageningen die in 1996 de deur achter hem dicht. Jacomine en Wim worden zoentitiet door de stichting Dekema Staten betellen om de boeteplaats te onderhouden en te exploiteren. Ze worden daarbij geholpen door rond 80 vrijwilligers en het bestuur zorgt door subsidies en sponsoren voor de financiële middelen. Dekema Staten is dus net meer in bezit van de adellijke familie van Wageningen, maar pronkt je nog wel in al haar glorie. Jacomine vergt zo'n laanhuis volle onderhoud. Ja, dat vreegt een heel soort onderhoud. Haast terugrinnend dat de onderhoud op plegen maast. Als je komt monumentenwacht, hier controleer je. Nou, zoals dan is er elke keer wel wat te doen. Het schilder komt ook elke keer langs. En ze binnen nou bij de moordwaande, want als er dan dingen net goed binnen, dan moet er wat ondien worden. Ja, nou, en dan heb je natuurlijk het tuinonderhoud nog. Hè. Het is eigenlijk natuurlijk helemaal een continu werk. We hebben gelukkig ook een hele ploeg vrijwilligers die helpen. En dan voor de grote klussen kunnen we dan ook zeg maar hoveniersbedrijven of zo inschakelen om het hoge snoeiwerk of ander werk te laten doen. Dus, maar we zijn eigenlijk het jaar rond zijn we met een hele ploeg in de tuin bezig om het allemaal netjes te houden. Er zit een hele organisatie omheen om dat al je van elkaar te krijgen. Planning en organisatie om het allemaal, ja eigenlijk we willen laten zien hoe het eruit gezien zou kunnen hebben toen er nog iemand woonde. Dus nou, en dat was altijd tot in de puntjes bijgehouden. Nou, en dat proberen we zo te laten zien. Dus dan moet je daar dus ook flink aan werken. Zo'n brug, 2 jaar geleden nog helemaal gerestaureerd. Zelfs het hele poortje is van zijn plek geweest, naar de werkplaats geweest. En toch weer zie je dat het is oud, dus ja, er zijn toch weer plekjes, er is steeds weer bij te werken. Dus daarom komt de schilder ook jaarlijks om we maken alles schoon. En wat ze dan tegenkomen aan barstjes of slechte plekken, dat wordt dan meteen weer behandeld. Jonkvrouw van Panhuis zei het al, zo'n laanhuis ha je net alleen nog voor jezelf, maar ook voor de mierskip. Het toegankelijk maatje liep het dus essentieel voor het behoud van de laanhuizen. Slag het Dekema Staten in die opzet. Normaal sprutsen, daarom is die moorderek omheen kwam. Hebben de mensen die hier wennen, hebben zich afsluiten van de meenskip. En dat is nou wat we wel bezieken willen, dat de meenskip zich er wel verantwoordelijk voor voelt en dat die zich erbij belutsen vielen. Ja, en dat gebeurt hier dus bij Dekema Staten ook. En we zeggen ook, de vrijwilligers, dat binnen ook allerlei soorten van vrijwilligers. Hè. Dat binnen net alleen nog de 65-plussers, maar er binnen ook jongeren die net onder slag komen kunnen in de oors of mensen die het in de put zitten hebben en die dan op zo'n plakje terrest komen kunnen of een stukje regelmaat opbouwen kunnen in een restige omjouwing. En ja, ze daar een recht komen kunnen. En dat is het leuke kant van dit verhaal. De sociale kant naast de culturele kant. Die behoort de cultuur in combinatie met het sociale. Nou, het Reinildes van dit huis een heel mooi plan voor Rinsma Staten. Het laanhuis van Dirk Skeringa die failliet is. Wat met hem mooi gebeuren? Ja, we kennen allemaal het verhaal van Mozambique. En ik dacht, zou Rinsma Staten niet geschikt zijn als vakantiehuis van prins Willem-Alexander en prinses Maxima? Zij hebben een huis in Mozambique gekocht. Zij dachten heerlijk vrij en veilig. Ze dachten geen paparazzi. Kinderen kunnen rustig spelen, we kunnen onze vrienden vragen. Heerlijk wonen. Zo'n paradijsje is dus eigenlijk ook Rinsma Staten. Dat is namelijk heel groot.
prachtige tuin. Het is helemaal beveiligd. Ze hoeven niks meer aan te leggen van allemaal, zelfs kogelvrij glas. Er is ruimte voor de lijfwachten. Het heeft dus alle gemakken. Het heeft een grote tuin. De zon, geef ik toe, is er minder dan in Mozambique. Ze kunnen daar schaatsen. Dat kan je weer niet in Mozambique. En wat heel belangrijk is, ook vind ik, is natuurlijk dat de Oranjes, die stammen rechtstreeks af van de Friese Nassaus. Het zijn dus Friezen. En Willem-Alexander zegt ook vaak, ik heb Fries bloed. Zij gaan dus terug naar hun wortels. Het is echt een serieus voorstel. Ik denk dat dat heel geschikt zou zijn. En Reinildes had ik al over de namen uitdacht. Willem Rust, Amalia Lust. Maar ik stel voor de naam Oranje Staten. Want alle mensen in Friesland noemen hun huis altijd, tenminste de status, naar de familie. We hebben al die status hier. En de Oranjes met name hebben dat heel veel gedaan. Die hebben Oranje Woud al gebouwd in Friesland. En in Duitsland, waar Oranje prinsessen woonden, hebben ze 4 paleizen gebouwd met Oranje, de naam Oranje. Dus Oranje Staten moet er nog bij. In feite is het een goed terugtocht voorstel. En kun je ook wat betekenen in de lobby daarvoor? Dat is een gewetensvraag. Daar mag ik ook uitdenken. Er zijn net zo volle popmuzikanten die kiezen voor band als doelgroep. Dat is natuurlijk geen seks, drugs en rock'n'roll. VOF de kunst, dat is misschien landelijk wel de bekendste. Mark Hoenderboom, die studeert al aan de Popacademie in Ljouwert. En die kiest wel voor band. Hij had een voorstelling maken met mijn ogen dicht. Mark ziet eerst net in de Bennenhoek. Hij ziet in de coole Pioneers of Love. Die dan een platencontract hebben met John de Mol. Maar hij voert een orenkant op. In de popmuziek zijn er toch heel veel soort van ongeschreven regels en een heel erg sterke mening van dat is cool en dat is niet cool. En volgens mij is dat daar ook gewoon een hoop bullshit in. Uw expert zaken Hielkema speelt al jaren van band door heel Nederland. Maar je bent de gang van zaken. Ik ben heel benijd, ja. Ik heb een beetje visioen op het internet van wat ik verwachten moest. Nou, een intieme popvoorstelling ook, maar een soort fantasie erin en ja, ik ben heel benijd. Misschien had zaken nog wat goede tips van Mark. Maar vorige week wie de laatste try-out op een basisschool in Ljouwert. Hoe zou die muziek omschreeuwen, Mark? Mijn liedjes gaan over emoties, fantasie. Ze zijn best sereen, echt om naar te luisteren. Nog 10 minuten en dan gaan we van deze springende kinderen over naar rust. Dat vond ik ook mooi laatst bij de try-out die we gedaan hebben op basisschool De Wielen. Dat ze de vierstemmige zang zo mooi vonden. Daar komen ze normaal, zien ze dat niet, horen ze dat niet. En dan dat ze dat, nou ja, daar heb ik ze toch dan maar mooi mee kennis laten maken. Het gaat wel over, zei mama. Maar dat wil ik helemaal niet. Voor de 100ste keer lees ik zijn brieven door. Er komt een ander, zegt papa. Maar dat wil ik helemaal niet. Ik doe mijn ogen dicht, hij is een stukje dichterbij. Mark heeft een heel mooi talent voor mooie, serieuze liedjes te maken voor kinderen. En dat is hij nou aan het ontwikkelen tot een voorstel. Joey was mijn vakantievriendje. We gingen samen zwemmen, toen verloor hij zijn zwembroek. Op de glijbaan mocht ik altijd voorgaan. Hij was het sterkst en de andere jongens stom. 's Avonds in de kinderdisco gingen we dansen en we dronken cassis wijn. Daarna buiten samen sterren kijken, hand in hand, en toen gaf hij mij een zoen. Hij wilde, vanaf het begin merkte ik duidelijk dat hij een soort van geheel wilde. Hij wist niet precies wat hij wilde, maar hij had wel een soort van, ik wil een wereld neerzetten. En ik vond de liedjes ontzettend mooi. Bij Jorrit thuis hebben ze een hond. En ik hou zelf ook heel erg van dieren. En als we op vakantie gaan, dan gaat Jorrit mee, want zijn ouders zijn gescheiden. En dat ze ook op een andere manier popmuziek beleven. Want je hebt tegenwoordig heel veel van die programma's als The Voice. Daar heb je de grote ster, het publiek.
grote afstand daartussen. En ook één zanger of zangeres die dan als de grote ster wordt. En dan heb je dan een achtergrondband. Terwijl volgens mij muziek ook gewoon gaat om de muziek en niet per se om de personen. Even gezamenlijk, wat vonden jullie ervan? Leuk? Ik vond het best ook wel leuk. Ja? Ja. Dankjewel. Wat vonden jullie het leukste liedje? Met die jongen? Ja, met die zwembroek, hè? Met de zwembroek. Die Hannelore zong. Ja? Ja, Hannelore is een hele goede zangeres. Ik kan wel ernstig zijn. Ik ben wel een serieus persoon op zich. Dat is ook wel de uitdaging, zeg maar, om te kijken van hoe je ver je daarin kan gaan. Zeg maar. Om ze niet alleen maar te laten springen en te laten dansen, maar ze ook te laten luisteren naar misschien wat serieuzere dingen. Wij gaan zaken Hielkema vregen voor zijn oordeel over de voorstelling van Mark. Maar hij had zelfs ook een expert vregen voor de begeleiding van zijn voorstelling. Rob Bakker is artistiek leider van jeugdtheaterselschap Citadel in Grains. De kinderen zijn er al? Ja. Oh. Ja, die komen altijd. Ik word regelmatig geconfronteerd met kunstenaars die niet op een normale manier met ons kinderpubliek omgaan. Ja. Die rare toontjes aanslaan en denken van nu het voor kindertjes is, moet ik maar eens anders gaan praten. Ja, verrassend. Hartstikke leuk. Fantastisch. Dat is er middenin zit. Erg leuk. Het is een soort nieuw geluid, vind ik het ook wel. Ja, het is heel akoestisch, blijft het. De teksten vind ik ook wat gek. Ik zei net ook al van, ik vind een tekst goed. En een liedje goed als ik het hoor. Dat ik het ook voor me zie. Ik denk eigenlijk wel dat het ook wel landelijk moet kunnen aanslaan. Ik denk wel dat de liedjes zo mooi zijn dat kinderen dat ook graag thuis draaien. Dus ik wil dat eigenlijk wel naar een hoger plan, een hoger niveau brengen. Ik vind het een te gek project, maar als je verder wil en je wil meer, dan moet je echt denken aan van hoe kan ik meer kinderen tegelijk pakken. Want aan de teksten en zo en de fantasie, de manier waarop je het aanpakt, denk ik, nou, dat komt helemaal goed. Ja. Dus ik denk, echt leuk. Mooi. Ja, nou dank je. Ja. Als u mij vraagt of deze man cum laude moet afstuderen, dan zeg ik van hij moet cum laude afstuderen. Ja, natuurlijk. Ja. Laat me nooit meer gaan. De film As It Is in Heaven wie een enorme hit in Friesland. De film gaat over een koor en een dirigent op het Zweedse platteland. Gesine van der Zwaag van Gietjerk, hier vlakbij, die maken een Frieske versie van een lied uit die film, Gabrielle's Song. Maar ze kent meer natuurlijk en het was ze graag jaren litten. Ze had een eigen cd maken en die kwam verleden week vreed uit. Ik ben Gesine van der Zwaag. Ik ben zangeres. Ik ben zangdocent. Ik zong al een skoft. Ik ben al een jaar of 10 zeg maar bezig met zongen. Ik ben voor hier helemaal zelfstandig geworden als zangeres en zangdocent. En daar hier ik altijd een baan erbij. Dus ik zit nu eigenlijk helemaal in de muziek.
In 2009 kreeg Gesina provinciale bekendheid met haar versie van Gabriele's Song. Dat lied uit die film As It Is in Heaven. Van nou is het leven van mij. Ik was daarvoor natuurlijk ook al wel langer bezig met zong, maar ik denk wel dat Gabriele's Song mij een heel grote bracht had, ja. Hey. Nou. Ben je Ja. Ik ben heel benieuwd hoe het eruit ziet. Mooi, ik wel. Leuk, hè? Nou, hier ben je ding. Zo zei je het, want het was zo belangrijk bezig, hè? Ja. Nou, ik smiet hem in de cd-speler. Ja. Wat net zijn gezien? Ja, het ziet er prachtig uit. Ja. En we hebben wel wat in spanning zitten, want wie maar de vraag had dat de het echt wijzen zou. De plaat heeft contrast, maar het gaat ook echt over de mooie dingen, maar ook de tegenslagen die het leven nu soms te bieden heeft. Gesina van der Zwaag. En wat sjur ik nou? Wat sjur ik nou aan die? Een beetje een bukje, juist. Ik ben de vriend van Gesina en ik ga van Gesina het artwork verzorgen voor het album. Dus ik ga de cd maken, het hoesje, nou ja, uitnodigingen en dat soort dingen meer ga ik maken. En de filmpjes dus, die van jou getoond worden. Dus het is echt wat een speciale dag voor jou, of net? Dit is een heel speciale dag voor mij, maar net alleen nog vanwege het artwork. Maar ik moet ook een versjes jongen met mij gezien. Oh. En ik ben geen zanger vanzelf, dus dat is wel heel spannend voor mij. Dit album is sowieso meer eigen teksten, dus dat is al heel persoonlijk. En het is meerdere stijlen. En daar ben ik stevigere popnoemers bij, om zo maar te zeggen. En ik zong een Frans chanson, dus het is eigenlijk wel heel breed. En dat woe ik eigenlijk ook heel graag met dit album, om wat meer zien te laten van wat ik doch, zeg maar, en waar ik ben als jongeres. Ik denk dat er weinig mensen weer iets gespannen zijn dan ik op dit moment. En ja, dat is misschien een beetje voor Gesina, maar met name ook voor mezelf. Want nou, zoals ik direct al zei, ik ben geen zanger en ik sta wel hier tussen profs. Dus ik hoop maar dat het publiek het me net kwalijk neemt, dat ik een keer een liefst beetje ernaast zit. Want ook is die nieuws waar ik wil geen nieuws. Dat is wel een goed gevoel. Het is alleen wel heel goed slagen. Ja, ik weet niet dat er echt gekke dingen misgang binnen of zijn. Dus, Nou had je deze cd uit, de cd-presentatie had nou Cat West. Maar wat nou? In elk geval, ik ben in verwachting. En daar moet ik tijd voor vrij wezen, zeg maar. En dus je kan wel zeggen van nou, ik wil er hard op. En dat ga ik op zich ik wil in Holle. Ik wil heel graag een theatertour doen in Friesland. Maar dat zal dan net eerder worden als oktober, november. Dat slaagje gaat. Maar ik denk dat we er een soort theatervoorstelling, muziektheatervoorstelling van meidje willen. Oké. Dus we zijn net van Gesina van der Zwaag. Oh. Je bent er net van ja. Nee. Nou, het hier van de historische boekenplaatsen, dus ik van de Frieske status, is Iepene. Wij zijn daarna je weekend weer, maar onder andere tuinexpert Romke van der K. Deze landelijke bekendheid heeft wat te krijgen, maar de nieuwe tentoonstelling in het Prinsessenhof Groen Geluk. Dank u wel voor het zien en tot na je weekend.